Wat bezielt een mens om met 4 graden in het water te duiken? Heerlijk, heerlijk. Dit moet elk jaar. Iedereen die hier is, die moet dat even doen, vind ik. De krapjes zijn op, wou je zeggen? Ja, vannacht in de feesttent geweest en nu zijn we er weer. Hey. Het begin is er. Het begin is er. Volgend jaar weer dus. Als het aan mij ligt wel. Vond je het niet koud? Nou, wel koud. Ja? Maar wat denk je? Ik ga het toch een keer proberen? Of heb je het al meer keren gedaan? De eerste keer was het. En viel het mee? Ja. Nou, het was wel koud, maar als je eruit komt, dan gloei je gewoon helemaal. Dat valt altijd wel mee. Een frisse begin kan je niet hebben. Zo we dat. Een lekker begin. Dit smaakt goed. Het was wel kouder. Ik weet niet, ik heb ook wel in Buren gedaan. Dan was het min 5 of zo. Maar dit is vooral onderin het water. Dus ijs koud. Ik zag net al dat je in het wetsuit al iets eerder het water in ging. Enig idee hoe koud het was? Nou, ik heb geen idee, maar ik denk 4, 5 graden. Denk ik. Ik heb het opgemeten, 3,9 graden was het. Ja, 3,9 graden. Ja, hey, wat zijn nou de gevaren eigenlijk? Want jullie gaan er niet voor niks in. Nou, een beetje obstakels onder water. Dat je niet rare verwondingen krijgt, zeg maar. En een beetje de kramp. Je kan kramp krijgen natuurlijk. Dus daar ben ik er om eruit te halen, zeg maar. Dus je hebt wel degelijk een goede functie op dat moment? Ja, op zich wel. Ja, zeker. Voor de veiligheid, hè. Alles uit te sluiten, zeg maar.